Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Safe City cameras leiden tot aanhouding verdachte straatroof. Dankzij camerabeelden van het Safe City systeem heeft het regiobijstandteam Paramaribo RBTP een 44-jarige man aangehouden die wordt verdacht van een gewelddadige straatroof in het centrum van de hoofdstad. De verdachte, bekend onder de initialen BM, zou op 22 januari rond 9:30 een 78-jarige man hebben overvallen in de middag van een bank aan de Dr. Sophie Redmondstraat. Tijdens een worsteling kwam het slachtoffer ten val, waarna zijn portemonnee met bankpassen en een geldbedrag in Surinaamse dollars werd buitgemaakt. Na het incident sloeg de dader op de vlucht in een gereedstaand voertuig. Politieonderzoek ondersteund door beelden van het Safe City camerasysteem maakte het mogelijk de volledige vluchtroute te achterhalen. Uit de beelden bleek dat de verdachte later uitstapte aan de Judenbreestraat. Op basis van deze informatie kon het RBTP hem traceren en aanhouden aan de waterkant, ter hoogte aan de Heilige